Goedemorgen, ik ben Jadie. En ik ben Isabel. En ons leek het leuk om jullie een keer een dagje mee te nemen hoe wij te werk gaan in het dierenpension. Lopen jullie mee? Onze werkdag begint om 8 uur 's ochtends, dus lopen we eigenlijk gelijk de schuur in. Eén van ons gaat beginnen met water geven op alle velden. En de ander begint met het eigen voer. En als het heel druk is, staan er sowieso al 3 mensen het eigen voer te maken. Dus ik ga beginnen met het eigen voer. Ga jij water geven? Ja, is goed. Het is nu zoals je ziet niet heel druk. Er lopen ongeveer 40 honden. Maar als het druk is, dan staan hier wel 3 of 4 extra tafels. Allemaal zakken met eigen voer, pillen, verschillende soorten voer. En daarom staan we dus ook met meerdere mensen hier, omdat het anders niet op tijd klaar is. Op de kaart schrijven we wat voor hond het is, hoeveel hij moet krijgen. Deze hond krijgt 2 keer daags 1 beker. Dat staat dan hier. Op deze manier. En dat gaan we dan uitdelen. Zo, het eigen voer is uitgedeeld. Dus ik dacht, ik ga even bij Jadie kijken hoe ver ze is. Ze is bij het laatste veld. Hier lopen altijd de kleintjes, dus we zetten ook kleine waterbakjes neer. Met grote waterbakken, daar komen de kleintjes natuurlijk niet bij, dus dat is niet zo handig. Nu lopen er niet heel veel honden, er staan er maar 3 waterbakjes. Maar als er meer honden zijn, dan staan er natuurlijk meer waterbakjes op het veld. Ja. De honden gaan nu naar buiten, ik hoop dat je me een beetje kan horen. De hekjes staan dicht. En ik ga ze uit het verblijf laten. 2B. Dat ik precies weet. Zoals je ziet gaan ze graag naar buiten. Ik sta nu hier bij het veld om de honden allemaal te ontvangen. En Jadie is de honden nu aan het buiten doen. Dus ze komen eraan. Kom maar, ga maar lopen. Goed zo. Allemaal plassen. Oh, dat waren ze. Nu gaat de deur dicht. En dan kijken wij gelijk of het al goed gaat via het raampje. Zodra alle honden buiten zijn, dan moeten wij natuurlijk de verblijven schoonmaken. We beginnen altijd met de kleden uit alle verblijven halen. En als ze echt heel vies zijn, dan gaan we ze natuurlijk wassen. En dan halen we de voerbakjes eruit, de ontlasting en dan gaat de hoge drukreiniger erin. Dit verblijf ziet er echt heel netjes uit. Het voer is netjes opgegeten, het kleedje ligt nog hartstikke netjes. De ontlasting ziet er ook goed uit, daar kijken we natuurlijk ook iedere dag naar. Maar al kijk je dit verblijf, dat ziet er al iets anders uit. Het eten is wel bijna op, de ontlasting is wel goed, het kleedje alleen wat minder. Alles leeg is gehaald, worden de hokken dus gespoten. En dat doet onze collega Benjamin. Dus dat gaat er heel aan toe. Met de hoge druk en uiteraard zeep erin wordt alles goed schoongespoten. Lekker bezig, Ben! Als alles gespoten is, is het uiteraard belangrijk dat we het ook gaan droogtrekken. Dus dat gaan we nu doen. Isabel die is al lekker bezig. Zo, alle hokken zijn nu netjes droog. Dus ik ga alvast beginnen met alle kleedjes lekker uitdelen. En Jadie is alvast begonnen met het water geven. Het gaat allemaal met de hand. Dus daar gaan we nu lekker verder mee. Rond 10 uur bij de koffiepauze. Dan moet er natuurlijk wel iemand achterblijven om goed de honden in de gaten te houden. Dat is heel belangrijk, want er kan altijd in een fractie van een seconde iets gebeuren. Dus ik loop nu langs de ramen om dat in de gaten te houden. En in drukke periodes staat er ook echt iemand op het veld, omdat... te kijken, omdat er dan natuurlijk veel meer honden zijn. Dus ik loop er nu langs en je kan het al een beetje zien. Oh, er zijn geen honden nu. Daar zijn ze. Hallo Bo. Hi. We nemen ook dit soort rassen aan. Dit is een Amerikaanse bulldog en die komt al heel lang bij ons. Jack. Jacks. Maar hij heeft een beetje last van artrose, dus hij heeft af en toe even wat extra liefde nodig. En we leggen ook op zijn veld een mat neer, om af en toe even lekker op te rusten. Want hij kan namelijk niet met andere honden. Nee, dus dat hij loopt alleen. Dat is voor ons geen probleem, maar hij krijgt wel wat lekker aandacht voor ons. Ja, wij hebben daar de ruimte voor, dus vandaar. Ik neem jullie ook even ons kantoor in. Dat zit aan de ontvangst, daar spenderen we ook heel veel tijd. Hier doen we eigenlijk alle administratie. Daar is Isabel nu ook mee bezig. In het computersysteem zetten we dan alle honden die gebracht zijn of die weer naar huis gaan
En hier leggen we ook alle hokjes klaar van de honden die weer naar huis gaan. En daar doen we onze koffie. Kijk eens wie er wordt gebracht. Bora. We lopen er eventjes heen. Goedemorgen. Hey Bora. We vragen altijd even het paspoortje erbij. Ja. Het is altijd verplicht om die mee te nemen. De honden hebben kennelhoes nodig en de jaarlijkse cocktail. Anders zijn ze niet hier welkom. We doen ook even een nummertje altijd om, zodat we de honden goed uit elkaar kunnen houden. Bora is lekker blij. Elke dag wordt er ook poep gezocht, dus dat zijn we nu aan het doen. Dat is natuurlijk heel belangrijk. Dan zien we ook hoe de ontlasting van de honden eruit ziet. En het moet natuurlijk gewoon elke dag weer opgeruimd worden. Als er tijdens het poepzoeken honden op de velden lopen, dan geven we ze uiteraard ook nog wat extra aandacht. Hier loopt Jessie. Altijd even knuffelen met de honden en spelen, dat vinden ze altijd wel leuk. En natuurlijk leuk voor ons om dan eventjes aandacht te geven aan de honden. Bo! Ga slagen! Ga slagen! Ga slagen! Ze lopen weer lekker buiten. Het is nu tijd om de honden binnen te halen. En als we de honden binnen doen, dan rammelen we altijd even aan de deur. Zodat ze allemaal meteen komen. En dan gaan ze in één keer met z'n allen naar binnen toe. Ja. Door de week zijn we geopend tussen 9 en 6. Maar de dagopvanghonden komen meestal tussen 8 en 9 al. Ook omdat mensen natuurlijk naar hun werk moeten, worden ze al eerder gebracht. En tussen 5 en 6 worden ze allemaal weer opgehaald. We schrijven iedere dag op een blaadje welke honden er zijn. Er zijn er vandaag 12, best wel wat dus. Dus ik zit nu te wachten totdat ze naar huis gaan. Mika, een van onze dagopvanghonden, die gaat nu naar huis toe. Dus ik dacht het leek mij wel leuk om even te filmen hoe die naar huis gaat. Want die is altijd heel blij als hij zijn baasje weer ziet. En de pillen van de middag die zijn net allemaal uitgedeeld. Dus nu gaan we verder met het normale voer voor de honden. En dat gaan we nu uitdelen. Op de verblijven schrijven we ook of honden eigen voer hebben of niet. Er staat hier niks op de verblijven, dus die eten lekker van ons mee. Kijk, zoals hier, Pierre, eigen voer, EV afgekort. Dus die slaan we over. S'avonds binnen zitten en ze hebben allemaal gegeten. We gaan als allerlaatste gaan alle luiken dicht. Dat gaat Isabel nu doen. Dit is omdat het lekker donker voor ze is. Dan kunnen ze echt goed slapen. En het blijft lekker warm, want uiteraard gaat de verwarming aan s'nachts. Als we werk ermee klaar zijn, dan gaan de lichten uit. En dan kunnen we naar huis. Slaap lekker. En dan sluiten we ook alles af hier bij het kantoor en de ontvangst. En hier gaan dan ook de lichten uit. Onze werkdag zit er helemaal op voor vandaag. We vonden het super leuk om jullie een dagje mee te nemen. En we hopen natuurlijk jullie snel te zien in ons dierenpension. Doei! Doei!